Mimichan se saak is ingewikkeld. En ek het gedink hy sal ons regtig baie kan help met die ondersoek. Ek sal dit gaan inhoudig, ek weet nie hierso. Dan sal ek die prokureurs volmaak in die laarfase. Hy geld vir nog iemand met Jayla. Die moet nie daaroor bekommer nie. Hy het die meisie gaan gee. En die stres nie afgesom. Dag so. Wees rustig, eet jou brood. Dit is een verschrikkelijk populair misschien. Ik weet net dat ik wil ook kon helpen. Oké. Slechts dan niet. Dat is alright. Ik weet nog niet. Love you too. Dat kan je zien. Wel niet, nee. Gewoon van een bijzondere rol. Die zo weer te komen is. Dat dit mensen hier komt ook. Sarah heeft mij nog nooit iets vertrouwen aangaan. Je weet, die komt en gaat zo zijn hoofd niet altijd. Ja, alleen heeft een vlucht op mijn handen. Maar die zo staan. Op die deur komen. Ja, ik mag slapen vallen. Als enige iemand moet te gaan, dan kan je aan mij ook. Hulle los altijd iets bij de deur. Was het niet daarvoor niet? Weet ik niet naar die kant gestaan. Dan was ik lang al begraven. Ik ben een heel ander plan hier. Ik moest het veel dan. In geval je iets nodig hebt. Ik zal je doen. Ik wil altijd bij mij zien. Moet ook veilig weten, Annie.